belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Aqualectra gaat meer gebruik maken van vloeibaar gas. In 2025 zal het bedrijf voor een belangrijk deel zijn overgeschakeld hierop en dat leidt tot lagere energieprijzen. Verder zal in 2024 de helft van de energie op het eiland worden opgewekt door middel van windenergie. En dat is wereldwijd gezien een hoog gehalte, zo meldt Aqualectra. Volgens minister van Financiën Javier Silvania is het belangrijk dat medewerkers van de Belastingdienst zich identificeren in hun contacten met klanten. Hij heeft hierover een brief geschreven aan het hoofd van de Belastingdienst. Elke medewerker die dit niet doet kan een boete krijgen. Volgens Silvania past dit beleid in zijn streven om de Belastingdienst klantvriendelijker te maken. Klanten moeten weten met wie ze praten als ze contact opnemen met de Belastingdienst, zo stelt de minister. Na Aqualectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Zie, Aqualectra, su centro de cliënten, wordt klaar servido na een momento. Het Nederlandse kabinet komt binnenkort met excuses voor de Nederlandse rol in het slavernijverleden. Dat heeft RTL Nieuws bekendgemaakt en het kabinet heeft het later bevestigd. Ook komt er een fonds met ruim 200 miljoen euro om historisch bewustzijn te vergroten. Hiermee kunnen projecten en lesmateriaal worden gefinancierd die duidelijk moeten maken hoe erg de slavernij was. Verder komt er 27 miljoen euro extra budget voor een slavernijverleden. De internationaal bekende operazangeres Tanja Cross wil werken aan de oprichting van een nationaal theater op Curaçao en ook aan een verdere uitwerking van het culturele leven op het eiland. Ze zoekt samenwerking met zoveel mogelijk mensen in de vorm van een coöperatie. Tanja Cross heeft veel ideeën en wil met mensen die ook hieraan willen werken aanstaande maandag om 7 uur in de aula van Habai bijeenkomen om te praten over haar ideeën en wat iedereen kan bijdragen. Aan het eind van deze Access Journaal hebben we ook een interview met Tanja Cross. De kustwacht in het Caribisch gebied heeft gistermiddag bekendgemaakt dat ze afgelopen zondag 22 drugspakketten met in totaal 713 kilo drugs in beslag hebben genomen. Het gaat om 670 kilo cocaïne en meer dan 40 kilo marihuana. De balen drugs lagen deels op de kust en deels in het water. Dicht bij de vindplaats vond de kustwacht een gezonken boot die vermoedelijk voor het drugstransport was gebruikt. Er waren daar geen opvarenden meer bij, dus de politie heeft niemand kunnen arresteren. De drugs is in beslag genomen en direct vernietigd. De advocaat van het Hof van Cassatie heeft laten weten dat oud-minister Jacinta Constantia en haar ex-echtgenoot Ambertus Koop in aanmerking komen voor een verlaging van hun straf. De twee zijn eerder veroordeeld in de zogenaamde mondkapjeszaak tot een gevangenisstraf van 20 en 21 maanden. Hun hoger beroep heeft echter zo lang in de ambtelijke molen gezeten dat ze in aanmerking komen voor een verlaging daarvan. Die beslissing moet nog genomen worden, zo stelt de advocaat-generaal. De Curaçaose visser Calvin da Costa Gomes zegt dat hij een schadepost van 100 miljoen gulden heeft omdat zijn visnetten zijn vernield. Hij heeft vergunning om te vissen bij Parazassa, het strand van Marriott en Blauwbaai, maar dat kan nu niet meer omdat de netten zijn vernield. Da Costa Gomes heeft aangifte gedaan bij de politie en zegt een schade te hebben van 100.000 gulden. Tanja Cross, we kennen jou allemaal als zeer succesvol operazangeres. Je bent nu op Curaçao voor iets wat er wel mee te maken heeft, maar het is toch iets anders. We hebben al lange tijd geen nationaal theater. Dat is voor heel veel mensen een groot verdriet. Jij wilde nu concreet aan werken om te zorgen dat we er naartoe gaan. En daar heb je een heel plan voor. Leg eens uit.
Kijk, het is zo, in het verleden zijn er heel veel initiatieven geweest die dan allemaal als doel hadden een nationaal theater dan weer tot leven te krijgen. Hè. Dan denk je van wauw, wat goed, ik ben voor. Maar in alle initiatieven hadden we het over het gebouw. Stenen. De stenen, de blokken en wij kunnen heel goed bouwen hier op het eiland, dus top. Maar ik dacht van, wie denkt over de inhoud? Over hoe je het gaat draaien? Want ik heb ook natuurlijk heel veel gelezen van hoe het ging met Sinterpo Aarde, want ik was als klein kind ook daar opgetreden. En toen was er dan een periode gekomen in de jaren 90 dat er gewoon niet goed beheerd werd, dat de onderhoud niet goed was en de programmering was ook niet echt optimaal. En waar lag dat aan en hoezo dan? Hè? En ik dacht van ja, dan gaat het al niet goed. En toen kwamen natuurlijk waterschade en vandalisme en dergelijke. En al 20 jaar, dus een hele generatie mensen hebben nog nooit meegemaakt wat het is om op een toneel te staan, nog een toneelervaring te zien. Dus met elke keer dat ik hoor van, oh, we gaan een theater dit doen, we hebben dit initiatief en deze taskforce en deze toestanden, dacht ik, ja, maar wat about de inhoud? Wat about de mensen? Je moet wel iets hebben waar je theater voor bouwt natuurlijk. Ja. En in principe heeft iemand die creatief is en theatraal is, niet een gebouw nodig om dat te zijn. Je kan het overal zijn. En wat blijkt, ik ben nu 2 jaar op Curaçao terug. Ik kwam natuurlijk met heel veel regelmaat wel hier naartoe, want het is mijn eiland, mijn ouders zijn hier en mijn broer en zo. En wat zie je dan? Er is heel veel talent, er is heel veel creativiteit, er zijn heel veel mensen met kennis, kunde, drive, ook vermogen en de wil om dan zich in een culturele manier te uiten, hè, een theatermanier of een toneel of muziek. Dus ik dacht, maar deze mensen moeten allemaal eigenlijk bij elkaar. Wij moeten een coöperatief vormen, waarbij het collectief voor elkaar gaat werken. Dat we kosten die we hebben met elkaar laag kunnen houden, maar dan kunnen investeren in de kwaliteit dat we dan doen. En dat kan je doen op verschillende podia. Er zijn hele leuke podia. Nu ook in Otrabanda, de Openluchttheater in Otrabanda, de Joppie Hart. Er is in de aula in Habai, er is Theater Luna Blauw, er is Brakaput Mei, er is de Madeira Beach Club. Weet je, er zijn verschillende soorten podia, verschillende mensen. Maar wij moeten dan zeggen, wij zijn samen en wij vormen één groot podium die dan verschillende genres doet en programmeringen daarin. We kunnen van elkaar ook weten door middels van een evenementenagenda te maken. Ja, want dat hebben we niet, hè? Terwijl er heel veel gebeurt en mensen willen ook heel veel meemaken op Curaçao. Wanneer er iets is, iedereen de ribakaya, we willen echt leuk alles meemaken, maar er is geen evenementenkalender. Heel vaak zie ik dan ook dingen voorbij gaan op Facebook of Instagram en denk, dat is al geweest, waarom wist ik daar niet van? Het is zo frustrerend, terwijl het heel makkelijk op te lossen is doordat iedereen hetzelfde moet willen. En dat is mijn plan. Als ik zeg, ik wil een theater bouwen, is niet alleen maar de blokken, dat is een deel daarvan. Daar ga ik me ook natuurlijk voor inzetten, want ik weet ook waar ik dan funding daarvoor kan krijgen, buiten dat het dan in de funding van ons eiland, die dan ook heel veel nodig heeft voor andere dingen. Dat geloof ik echt. Hè. Ik ben niet zo van, dat moet allemaal in de kunst en cultuur gaan. Ik geloof dat het echt moet gaan in ouderenzorg en educatie en dergelijke. Maar daarnaast is er ook ruimte voor zoiets. Ja, en daar kan ik dus in de hoedanigheid van wie ik ben, kan ik iets betekenen. En dat is wat ik bedoel van ik wil een theater bouwen met alle facetten van dien. Kijken naar alle kanten en kijken van wanneer het gebouw nu van de eerste blok tot de opening van de gordijnen als het ware, dat we dan niet stilzitten en denken, oh, en nu moet het pas beginnen. Nee, wij zijn nu al een theater. Wij zijn nu al de inhoud van dit theater dat nog moet komen. Alleen moeten wij ons verenigen daarin en dan kunnen tonen wat voor bezoekersaantallen we wel niet hebben. Dus gewoon ook heel concreet naar cijfers kijken, naar begroting kijken en dergelijke. Daarnaast mensen enthousiasmeren om te zorgen voor een beter cultureel klimaat, in die zin ook een beter overleg daarin. En daarvoor ga je aanstaande maandag mensen ontvangen. Die kunnen ook aan jou vragen stellen en dan ga je de plannen verder uitleggen. Ja,
Want ik heb wel een link, die gaat ook overal rond met dat je je kan registreren. En vul dat alsjeblieft in, want dan kan ik weten wie jij bent, wat je kan doen. En je hoeft geen creatief beroep te hebben. Stel je werkt bij Human Resources, die hebben we ook nodig namelijk. Bij logistiek, die hebben we ook nodig namelijk. En dan wil ik een groep van cameraman. Hebben we ook, kom je mee? Doe mee cameraman. Ja, dat hebben we ook nodig. Want hoe leuk is het dat wij dan de spotlight op onszelf zetten. Zonder dat er nog een gebouw is, zetten we spotlight op onszelf, wat we kunnen. En dat we een zeer essentieel, cultureel, economisch product zijn. Ik vind het prachtig. Aanstaande maandag hoor je meer over. Landhuis erbij. Hoe laat? Om 7 uur. Succes. Dankjewel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.